vanaf mijn 20ste ben ik zo liedjes gaan schrijven die zich uiteindelijk hebben ontwikkeld tot deze plaat, zeg maar. Dus niks van het begin staat hierop, maar dat is wel een soort begin geweest waarvanuit ik steeds meer ben gaan fine-tunen. Hey, dat moet eruit, dat erin, daar mist iets, et cetera. Dus vanaf mijn 20ste eigenlijk, 10 jaar terug. En dit is een product in ontwikkeling. Dit ben ik nu en over 2 jaar wil ik weer iets anders. Dat is altijd in ontwikkeling. Maar dit is wel het eerste waarvan ik zeg, dit mag altijd een herdruk genomen worden bij wijze. Dit is geen EP meer, dit is niet meer iets halfs, dit is niet meer iets waar ik nog van zeg, ja, maar er komt straks nog dit of dit. Nee, dit is mijn eerste plaat. Nou, eerst wilde ik de CD alleen Hoop noemen. Vind ik gewoon een mooie titel, het woord zegt mij veel. Mijn eerste album die ik heb gevormd voor een deel na mijn lievelingsalbums, die mij altijd heel veel hoop gaven. Gewoon voor het leven, troost gaven. Dus daarom vond ik dat een mooie titel, als een ode ook aan wat andere platen mij hebben gegeven. En de Or Liquid Courage kwam eigenlijk door de Batman film. Dat iemand op een gegeven moment een glas champagne ophield en zei Liquid Courage tegen iemand anders. Toen dacht ik, jezus, dat is A, heel grappig dat het over alcohol gaat, maar B, is lef ook iets wat echt door je vingers slipt? Dat is iets wat je niet kan vastpakken. Dat lijkt inderdaad wel vloeibaar. En hoop en lef zijn twee dingen die je nodig hebt om je dag te beginnen. Het gaat verder door op deze sound. Alleen het zal wel steeds een beetje aanpassen. Maar ik denk dat de volgende plaat nog wel redelijk, ja, combi van stijlen met een triple sound. Dat denk ik dat het nog wel even gaat worden. Dat vind ik heel mooi. En daar ben ik nog niet in uitgezocht. Daar ben ik nog niet klaar mee. Ik ontdek er nog heel veel in. Oh, the sun is shining outside.